Dus vandaag Dweildag editie 30. Natuurlijk de winkels open op zondag. Ook bijzonder aangenaam van even hier boodschappen te komen doen. Dus op diverse momenten heb je dus die fanfares die langskomen in diverse straten. Hier ook even de ethos. Zo, ik nader de grote markt. De ambiance van Hulst. Dus hier volle bak in het centrum, verschillende orkesten zie ik links, rechts. En ook hier aansluitend op de Steenstraat. Hier ook het centrale punt. Oké, morgen zing eens mee! Ook voor de kleinste hier. Ja, dat wil ik doen. Dus het is bijzonder breed daar ook verder. De slagzutter met natuurlijk de heerlijke band vervolging aan de winnaar Edgar de Neffe. We doen het 1 nummertje.
gaan we zo meteen beginnen aan de volgende band. Wellicht nog even een leuk oproepje, want op 19 juli aanstaande is er een heel mooi concert op Klingen, hier net zo ver vandaan. En die mannen daar staan en de dames staan daar in het blauw. Van Weldoen Doorvermaak, jawel. Dan zijn we met z'n allen welkom op 19 juli op het avondconcert. Dus kom er allen daar heerlijk naartoe. Want dat wordt weer een heerlijk feestje tijdens die kermis in Klingen. Jawel. En nu gaan we over naar de volgende band. Jawel, de winnaar van vorig jaar van deze dweldag. De 29e editie. En Laurent mocht namens de hele band hier de voorinformatie aanleveren. Je hebt trouwens best wel een naam die hier uit de streek komt trouwens. Ja, is het zo? Ja, Everaert, er komt hier best wel veel voor. Dus heb je Zeeuwse roots of niet? Toevallig wel, ja. Toevallig toch wel. Nou, dan zit ik er niet ver naast. Hulsters bloed misschien ook? Eilandje erboven, maar wel Zeeuws. Ah, kijk eens aan, kijk eens aan. Heel goed. Even kijken, na vorig jaar natuurlijk het optreden. Natuurlijk met geweldige nummers. Zijn er dit jaar een aantal nieuwe nummers in gestuurd, begreep ik. Wat kunnen we allemaal verwachten of hou je het nog een klein beetje geheim? Oh, Gina komt voorbij, of niet? Oh, Lars, oké. Ja, we hebben wel een paar gedeelde nummertjes, laten we het zo zeggen. Maar er zit genoeg bij. We houden nog even een verrassing, want ze worden dadelijk aangekondigd. Oh, ze worden ook aan. Heb je een microfoon nodig? Heel even, nou dat kan, dat is prima. Dan gaan we gelijk eigenlijk naar de intro toe van deze fantastische band. Of is er nog iets wat we kwijt willen? Want we hebben natuurlijk vorig jaar gewonnen. En met welke insteek komen we dit jaar terug naar het Dweilfestival? Gaan we weer winnen? Dat is wel de insteek, ja. Dat is wel de insteek. En daar hebben we dus... Oeh, de rest wist dat nog niet. Oh, De spanning wordt nu opgevoerd, hè? beetje druk erop zetten, hè. Ja, dan mag je straks op je blaasinstrument doen. Goed, nou, we gaan er dan beginnen voor we in hele rare gesprekken terechtkomen. Met mensen, geef ze een warm Brabants applaus, opgericht in 2004 weer al, maar het zijn heerlijke jonkies. Geef ze een applaus, Effe de Neffe! Ja, dames en heren, jullie hebben ze net al voorbij horen komen bij Blaas maar raak. Het zijn specials, doe maar. De bankzitters, ze komen allemaal voorbij, maar nog veel meer hier op het Kerkplein in Hulst. Hebben jullie er zin in? Ik zeg, hebben jullie er zin in?
Zo beste mensen, was een stuk van de ambiance hier. Nog verder, de volledige namiddag
Dus op verschillende locaties muziek. Zo hier ook aan het beginpunt van de Gentse straat.